Samen staan wij sterk, de wereld is zo groot. De sterren staan zo ver, de hemel is zo hoog. Het doet er niet veel toe, hoe koud het jou ook laat. Samen zijn wij meer, je weet het vroeg of laat. Waarom bent u hier vandaag? Wij zijn bezig met actie voor een betere toekomst van de schoonmakers. En wij staan hier om de schoonmakers van WTC te steunen, te ondersteunen bij hun staking. Ja, het is schandalig, man. Ja, want je werkt zo hard en je ontvangt een loonstrookje met zo weinig geld. Ja, en hoe is de werkdruk? Ik heb begrepen dat de werkdruk heel erg hoog was, klopt dat? Ja, die loopt nog steeds hoger. Dus ja, want zeg maar, de werkgever die houden niet aan zijn afspraak. Moet je met steeds minder mensen hetzelfde werk doen? Ja, en sommigen zie je niet, want ze pakken het slim aan. Ze sturen mensen op een afdeling en dan zie je niet hoeveel mensen op een afdeling gaat werken. Ja, sommigen krijgen meer werk, sommigen niet. Dus je hebt het niet in de gaten, want ja, iedereen gaat op zijn eigen afdeling. En als je vrij bent, zeg maar, je werkt 3 uurtjes op jouw afdeling, die anderen die daar gaan werken, die krijgen 2 uurtjes. Ja, dus het wordt nog zwaarder voor de persoon die daar voor jou gaat inwerken. Dus de werkdruk die loopt gewoon Wat willen jullie de komende dagen? Wat zijn de komende dagen? Ja, wij gaan staken, omdat we willen dat wij alles wat we hebben geëist, moeten wij binnenkrijgen. Okay. Dat willen wij zo graag, want dit kan gewoon niet meer. En als we niet luisteren, wat dan? Dan gaan wij actie voeren en doorvoeren, tot we het krijgen. Gewoon niet schoonmaken? Nee, niet schoonmaken. Dat gaan wij niet doen. Op dit moment een onderdeel van hun. Dus wij zijn er als het nodig is. Wij staan er wanneer hun zeggen wat zij willen. Ja. En zijn van plan om de komende dagen hier nog terug te komen? Ja, morgen en overmorgen staan we hier ook. De eenvoud van de tweevoud. Je vindt het niet als je het zoekt. Je hoeft er niemand voor te volgen. Het komt soms vanzelf naar jou toe. Samen staan wij sterk. Ik heb het nooit geloofd. Hield alles op een afstand en woonde in mijn hoofd. Tot ik werd overvallen door een storm op volle zee. Ik ben eruit gekomen, maar ik kon het niet alleen.